Yes, tof dat jullie kijken. Zoals jullie zien ben ik weer samen met Nathan en we gaan het weer hebben over horloges. We zijn nu hier dus bij de Masters of Luxury en jullie hebben een mooie stand. We hebben geprobeerd om een beetje variatie van onze collectie hier te brengen. We hebben wat nieuwe pieces die ik graag met je wil delen als mede watch enthusiast. Zoals je kan zien hebben we hier ook mooie tassen, Birkins, Kelly's, Chanel's, ook diamanten, juwelen, diamanten. We doen eigenlijk alles wat pre-owned is, verkopen. We zijn een Engels bedrijf, we doen het al 10 jaar. We doen eigenlijk het kopen en verkopen van luxury second-hand producten. Precies. Ik ben al lang met Soeps bezig en ik ben heel trots om voor Soeps te werken. Het is echt een topbedrijf, echt leuk. Nice man. Ja. We gaan weer even beginnen met wat watches, hè? Ja. Laten we beginnen met watches. Bam bam bam, dinner served. Ja. Ik heb 3 variaties van de Daytona hier voor je. Helemaal hier links hebben we een hele mooie pre-Daytona. Het is een grappig model, want het is een chronograaf, zoals je kan zien. Het heeft de chronometers met de 2 pushers. Het is alleen geen Daytona, hij is ook niet gemarkeerd als Daytona. Voordat ze de Daytona branding zijn begonnen, zijn ze al begonnen met deze chronograaf. Voor die periode van de Daytona waren deze niet zo gewild. Dus zijn ze niet hele grote bijlagen gemaakt. Dat betekent dat ze dus ook vrij zeldzaam zijn. Ja, precies. Ik wil eigenlijk dat je hem om je pols even doet. Oké. Een heel klassiek horloge. Ik ben benieuwd hoe het bij staat. Ik ook vandaag even een overhemdje aan. Ja, heel mooi. Heel chic. Ziet er goed uit. Heb je getraind? Ja, zeker. Kijk. Zo, voor een klassieke vintage watch gewoon. Ja. Vind ik het wel een mooie sluiting. Maar ik vind de oude D'tjes sluitingen, dat heb ik jou al een keer verteld. Ja. Maar ik vind deze wel. En dit is 36 ook. 37 mm. Ja. Kostprijs 70.000 euro. Zo. Flinke jongen. Ja, zeker. Vorige keer dat je bij ons was in de vlog, heb ik je de Big Red laten zien. Ja. Het is een nieuwe die we hebben. Deze hebben we gekregen van een hele trouwe klant van ons. Dit is dus zijn Big Red en hij was zo. Hij vertrouwt ons nu op een niveau dat wij mogen deze voor hem verkopen. En dan zeg ik echt mogen, want iedereen wil deze verkopen. De vorige Big Red die je zag had een zwarte plaat met een witte chronografe. Dit is de witte plaat. Zwarte chronografe. Prachtig horloge. In deze staat zou je hem niet vaak zien meer. Ik ben echt dus fan van het zwarte rand wat helaas deze panda niet heeft. Ja. Deze is met de stalen rand nog. Probeer deze even. Ja. Dit is een wat, relatief de nieuwere Daytona. Ja, klopt. Goeie maten. Ja. Ja, deze is wel dope. Wit met zwarte rondjes is het duurst. Ja. Die gaat ook het vers boven de listprijs. Ja, en de secundaire markt zit je wel tegen de 21 tank. Nou, dat heeft te maken met verschillende factoren. Rolex begint steeds minder te produceren, tenminste dat beweren ze. Rolex produceert nog wel 800.000 horloges per jaar. Dus als je dat getal hoort, denk je van nou, dat is wel flink wat. Nice, maar de eerste 3. Ja hoor, lieve kijkers. We zijn er weer. Met een hele mooie doos. Veel van de kijkers zullen deze doos waarschijnlijk herkennen met het mooie Patek Philippe symbool. Ja. Ik heb vorige aflevering heb ik je een 3700 laten zien. Klopt. En ik heb vandaag een 5711. Oh jezus. Alleen er zit iets ongewoons aan. Dit is een single sealed 5711. Deze is nog steeds factory sealed. Ja, dat doen we expres. We willen hem niet aanraken. Hij is nieuw uit de fabriek. Dus zo houden we hem graag. Ja. Dat doet ook goed voor de waarde. Single seal is dus omdat het horloge mooi gesealed is nog in factory setting. Maar je hebt ook double seal. En dat is al helemaal mooi. Want dan is de doos helemaal gesealed. Ja, precies. En dan is hij helemaal alsof hij echt net uit Genève door Michel of Jean-Jean geleverd is. Ja. Dus ja, de 5711. Nou ja, we kunnen er een beetje doorheen kijken. Ja. Nou ja, dit is zoals ik al vorige keer zei, het meest gewilde horloge ter wereld. Ja. De nieuwe blauwe plaat is nog gewilder dan deze. Maar deze is wat donkerder. En ik vind deze gewoon zo gaaf. Echt hoor. Uit welk jaar komt deze? 2009. Oh ja. Hij is 10 jaar in de doos ongedragen geweest. Bizar, ja. En nu gaan we iets anders voor je pakken. Ja, want ik wil even diamanten zien.
Dus laten we die er even bij pakken. Steentjes. Alright, Anthony. Ja. Nu is dit niet mijn vak van expertise, maar we hebben zoals altijd bij de Masters of Luxury hebben wij een selectie aan juwelen. En ja, dus, je hebt een mooie tas. Ja. Dit is een Birkin. Okay. Maar ik weet dat de prijs 18.500 is. Jezus, voor een tas, ja. Ja, grappig verhaal. We hebben onlangs een tas aan Kylie Jenner verkocht. Die is uiteindelijk als cadeau gegeven aan haar moeder. Dat was een tas met diamanten. Dus hij was helemaal embedded in diamanten. Ik geloof dat de prijs €155.000 was. Ja. Ja, dat was een flinke jongen. Ja. Wat ik ook zo mooi vind aan diamanten is gewoon als het onscherp is, waarschijnlijk is het nu onscherp en mijn gezicht scherp, zie je echt die rainbow glinsteringen. Design. Ja, precies. Ja. Zo mooi. Ja, een van de sterkste elementen in de wereld, hè? Diamant. Ja. Prijs, Jezus! Deze is 26.000 en deze is 56.000. Ja, deze vind ik ook gelijk al een stukje mooi. Ja, nou ja, je ziet al die rappers tegenwoordig met soortgelijk tennis bracelets noemen ze dat. Zullen we even kijken? Ja, ik moet dat wel eens een keer omgehad hebben. Even kijken. Pas ik hem? Ik denk net niet. Ja, had je niet zoveel moeten trainen, Anthony. Nee, echt, hè? Shit. Next up, weer een horloge. Zeker. Anthony, ik heb iets moois voor je. Het is een Speedmaster. Speedmaster? Ja, ja. Een Omega. Ja, ja, Omega Speedmaster. Je ziet ze niet vaak. De Speedmaster is in 18 karaat goud. Ja. Het is een heel mooi. Maar deze gelijk wel blitsen. Ja, het is een heel ander gewicht dan de... Zo dik, hoor. Ja. Het is een hele mooie band. Het lijkt een beetje op de presidential band van de, die jij ook hebt gehad, hè? Ja, dat deed. Het uurwerk is prachtig om te zien. Dit is dus een 50 jaar anniversary van Omega. In 1992 hebben ze hem uitgebracht, deze. En dus in 1942 was de eerste Speedmaster van Omega uitgebracht. 32.500 euro. Ja, dus het ligt wel een beetje in de prijsklasse van een D-Date, zeg maar. Dus zeker, ja. Maar in mijn mening krijg je meer dan een D-Date. Ja. Met deze. Ja, ik zeg heel eerlijk, ik ben echt vooral van dus de Rolex, Audemars, Patek en de Richard. Deze vind ik niet verkeerd. Nee, maar met deze heb je misschien ook iets unieks. Het is een mooie combinatie tussen een beetje luxe en een Speedmaster. Ja, Omega is groot in mooie verpakkingen en allerlei speltjes en muntjes. Ja. En ze doen daar heel veel mee. Next watch. Terug naar de Rolex. Ja. Ik heb hier voor je een Root Beer. Een hele mooie. Eigenlijk nog een vrij recente. Dit is een two-tone. Hele mooie two-tone. Geel goud. Het is niet de nieuwste sluiting. Hij zit lekker, hè? Hij kan een beetje met alles ook. Deze is €11.600. Het is dus wel een interessant horloge voor iemand die misschien wilt upgraden. Kijk, in principe doen wij ook inruil en inkoop. Dus als iemand met een horloge, een Datejust of een Sub of iets, en hij denkt, nou, ik wil toch een stapje omhoog. Dat is allemaal mogelijk bij ons. GMT is die één voor de tijd. Lekker, hoor. Ja, deze vind ik dood. Dit is mijn leenhorloge van vandaag. Ja, dus, we houden hem even op. Morgen breng ik hem terug in de bijenkorf. Ja, ik vind hem echt heel mooi. Ja. Staat je ook goed? Ja, ik vind hem ook heel dood. Yes, jongens, dat was deze video. Bedankt allemaal voor kijken. En Nathan, dikke shout-out naar jou voor jouw kennis. Het is weer tof om het je te kunnen opnemen. Leuk dat je er weer was, Anthony. Ja, het is altijd echt een eer om je te hebben hier. Vorige keer viel het ook bij jullie, dus dat is leuk om te zien. Laat het ook weer even weten met jullie like. Abonneer op mijn kanaal als je meer watch-video's of fashion-video's of sport-video's wilt zien. Dat was hem. En check Soeps ook later.